plekken ook aan het werk hebben. Even stoppen. Natuurlijk dat het net niet goed uitkomt, want ja, de wikkelaar is op dit moment de baal aan het wikkelen. Het is net iets te vroeg eigenlijk. Ja, dat is lastig. Laat hem even doorrijden. De volgende staat aan de andere kant.